Leuk dat je weer kijkt naar de zomertourquiz van Omroep Zeeland. We zijn op Schouwen-Duiveland in Zierikzee op het Kraanplein. Een prachtig historisch plein. En ik sta hier met Tommy. En Tommy, waar kom jij vandaan? Van hier, van Zierikzee. Ja, 3 stappen hier vandaan, toch? Zo'n beetje, ja. Ja, dus jij woont hier echt prachtig. Zeker, Ja. zeker. Ja. En wat doe jij in het dagelijks leven? Ik ben editor en creative director bij Vlotter Media. Dat is een videoproductiehuis hier op het eiland. Oh, maar jij werkt hier. Of Ja. is dit ook je woonplaats meteen? Mijn wonen en werkplaats, ja. Dus je kunt te voet naar je werk. Zeker, ja. Nou, wat ja. wil je nog meer? Ja, absoluut. Dan is jouw kennis in elk geval van Schouwen-Duiveland denk ik redelijk groot. Mag je hopen, ja. En van de rest van Zeeland? Ja, daar kom wel op wat plekjes, dus hopelijk Oké, ik hoe word in oud ieder geval ben nu je? een beetje opgefrist. Dus dat, Hoe oud ben je? ik ben 28. 28. Je krijgt zo meteen het memory spel. Dat heb je vast misschien 20 jaar geleden nog wel gespeeld. Ja. Kaartjes omdraaien, goed onthouden wat er te zien is. Je krijgt 20 seconden zo meteen om dat te doen. En daarna is het aan jou om ze goed om te draaien. Alright. Heb je het fout, dan gaan er 5 punten af. Heb je het goed, dan krijg je 10 punten. En als je het goed hebt, dan krijg je niet alleen die 10 punten, maar ook een vraag waar je 40 punten mee kunt verdienen. Is het met de zenuwen? Tot nu toe Ja? kan het wel, ja. Zullen we eraan beginnen dan? Ja hoor. Oké, heel veel succes. Dankjewel. Dit zijn jouw plaatjes. En dan zie je een kanon, dat staat voor geschiedenis. Je ziet de wereldbol voor de categorie aardrijkskunde. De Zeeuwse vlag. De mosselpannen staan voor culinair. Dansende mensen. De Zeeuwse kust. Michiel de Ruiter mag ik natuurlijk niet vergeten. En dan is je tijd om. Ja, Goed geconcentreerd. ja. Oké, dan mag je gaan draaien. Even kijken. Dus 3 en 4. Ja, en dat is inderdaad meteen goed. Meteen 10 punten. Kop is eraf. Krijg je een vraag over sport en ontspanning. Voor de hoeveelste keer wordt Film by the Sea dit jaar gehouden? En je staat moeilijk te kijken, maar het is meer keuze. Is het A voor de 20ste keer, B voor de 25ste keer of is het al de 30ste keer? Laten we voor B gaan. Een veilige gok. Het is inderdaad goed. Ze Ja. bestaan 25 jaar. En ook Cine City, de bioscoop, viert dit jaar zijn jubileum. Jubileumjaar, ja. We Mooi. gaan snel weer verder naar de volgende. Even kijken hoor. Doe maar 6. Ja? Dansende En mensen. Ik dacht 18. En dat is inderdaad goed. Daar hoort dus weer, behalve 10 punten, een vraag bij. Een amusementsvraag. Wat is de naam van het historische fort in Sint-Philipsland? Is dat A, Fort Anna? Of is dat B, Fort Zeelandia? Of is dat C, Fort Oranje? Poeh. Poeh, je bent er nog nooit geweest. Nou ja, misschien wel, maar ik Misschien zou het ooit op eerlijk een gezegd niet schoolreisje. weten. Ja, wellicht, wellicht. Maar ja, ik moet toch wat kiezen, dus doe maar Fort A. Fort Anna. Fort Anna. Fort Anna. En het is dat is toch goed, inderdaad goed. Een goede Kijk. gok. Zeker geluk. Dan hoop ik dat de plaatjes er nog een beetje in zitten. Ja, het begint al nu al wat lastiger te worden. Laten we eens kijken. Doe maar... ik gok eventjes... doe maar 2. Ja? Oh, en ik dacht... Waar heb je die 15 of gezien? 16. Gok 15. 15. Ai, Dat is fout dan was gegokt. het net ernaast, denk ik. Even mag- kijken. Dan ga ik nu voor 16. Ja, slim Dat is logisch, bekeken. hè? Dat is nu toch 2. Ja, precies. Dat in die richting. Dat is 10 punten. En je doet het inderdaad goed, want dan kun je beter eerst Ja. die andere Ja, proberen. ja. De taal, Zeeuwse taal. Wat is een poelepetaan? Ja. Is een poelepetaan A, een parelhoen? Of is dat een parkiet? Of is dat C, een hagedis? Een poelepetaan. Oei. Ja, dat is een beetje flauw, hè. Ik woon hier al 25 jaar, maar echt Zeeuws, dat is er nooit echt ingekomen. Laten we zeggen parkiet. Ja, helaas, helaas, helaas. Het is een parelhoen en volgens mij is het je een beetje vergeven, want ik denk dat het vooral vanuit Zeeuws-Vlaanderen is. Ah, ja, dat is nog wel... Maar goed, dat is Zeeuws in. kennis van Zeeland, daar hoort ook Zeeuws-Vlaanderen Ja, bij ja, ja, natuurlijk. ja. Dus die poelepetaan die vergeet je nooit meer. Nee. Welke bordjes wil je draaien? Doe maar 5. 5, Oh ja. dat is de Die vlag. zat op... Oei, het wordt ook een gokje denk ik, maar die zat misschien op 14. Dat zal niet hoor.
Oh, toch Ja, wel. toch wel. Ja. En dat betekent weer 10 punten erbij. En een algemene vraag. In welke plaats in Zeeland kun je het oude arsenaal vinden? Is dat A in Vlissingen, B in Middelburg of C in Goes? Volgens mij is dat Vlissingen. Dat komt er heel snel uit. En het is inderdaad goed. 40 punten erbij. Nou, dan kun je weer snel naar die bordjes, hè? Ja. Snel weer terug naar die Precies, Maar het concentratie. begint nou wel een beetje Maar het schimmig. worden er ook steeds minder, hè? Ja, dat is waar. Het begint iets meer in de achtergrond te raken. Maar we gaan het zien. Doe maar nummer 1 dan. Kanon. Het kanon. Hoi, dat is waar. Die Waar staat dat andere kanon? 12? Ah, Ja, juist. dat betekent een geschiedenisvraag. Plus 10 punten natuurlijk. Wat was het doel van de slag om de Schelde tijdens de Tweede Wereldoorlog? Was dat A, de bevrijding van Zeeland? Of was dat B, de bezetting van Zeeland? Of was dat C, de vernietiging van Zeeland? Maar we bestaan nog, dus het lijkt me dat laatste niet. En ja, ik heb de film gezien, dus het ging om de bevrijding van Zeeland. Ja, En- dan zou het eigenlijk heel erg zijn als je die nou fout zou hebben, Ja. hè? 40 punten erbij. Oké, Tommy, So far, nog so een paar good. bordjes. So far, so good. Even kijken. Doe maar nummer 10. Ah, die Kust. hebben we gehad. Dus dat is nummer 15 is dan de... Inderdaad. Ja, dat- Wetenschap en natuur. Wat is de naam van de grootste zoutwaterlagune van Europa? Is dat A, het Grevelingenmeer? Of is dat B, de Oosterschelde? Of is dat C, het Veerse Meer? Dat is een lastige, hè? Ja. Of toch niet? Nou ja, ik zou zeggen, dus als het een... als ik in de Grevelingen ligt, dan denk ik altijd van, nou, dat is toch nog waardig zout. Dus ik denk dat dat... Maar ik twijfel even of dat wordt gerekend als zoutwaterlagune. Vergelijk het met als je in het Veerse Meer ligt of als je in de Ah, Oosterschelde zwemt. Veersemeer is ook best groot en het is ook best wel zout, maar... ik denk... Toch gewoon je eerste keus? Ik ga toch voor Adam, maar Grevelingen. Het Grevelingenmeer. En ik denk dat dat een goede keuze is, want het levert je 40 punten op. Klopt, ja. We kunnen nog snel even kijken naar de bordjes, maar de tijd gaat wel Oh, dringen. we moeten het op tijd. Ja. Oké, voor 8. Michiel? Oei, 11. Nee, Nee. Ja. Waar zou die dan zitten? Of waar zit die ik denk wereldbol? 11 en 13 dan. Oh, Oh, ik zeg dan niks. 8 en 13. Ja, In elk geval die 10 punten. En dan kunnen we nog net naar de vraag: wie ontwierp het kunstwerk Het Land van Levende Delta op Neeltje Jans in Zeeland? Was dat Piet Oudolf, Marinus Boezem of Piet Hein Eyck? Doe maar. Piet Hein Eyck, levert jou dat nog 40 seconden? Nee, helaas Nee, geen 40 punten meer. Maar volgens mij heb je een monsterscore. Oh, echt? Ja, 255 punten. Ah, oké. Ja, we weten pas aan het eind van de zomer of het inderdaad een monsterscore Ja, is. ja. Maar ik denk dat je voor dit moment wel heel tevreden kunt zijn. Hè? Niet ontevreden. Ja, nee. jij kunt met opgeheven hoofd terug Ja, naar je werk. Mag ermee thuiskomen. Ja. Moet je nog werken nu? Ik ga heel even kort werken en dan naar het strand. Hè. Dus, Nou, Komt Kijk, dat goed kan ik uit? deze meenemen? Krijg je deze mooie Omroep Zeeland voor op het zand. Ja. Ik wens je er heel veel plezier mee. En Hartstikke dank goed. je wel dat je kandidaat was. Ja, tuurlijk. En de Zomertour quiz, we zien je heel graag volgende keer weer. Nou, dat is echt... Het ging redelijk vlot. ik dacht, nou zal het toch niet zo zijn bij...